Hafsters en het gras.
dan ga je gewoon weer nee, dat voelt tussen die vrouw tussen die man. Nee, tussen die. Ja, heel goed. Tussen die houdangers. Tussen die houdangers. Ja. Ben je vinger aan het opeten? Jam. Lekker. Mooi, nou heel erg plezier. Niet dank zonder rol. Van een beetje zoeken. Oh, jij bent zo goed. Kan ik nog storen? Dat is de koning weer. Als je aan de beurt komt vandaag. Zo pakken deze. Tussen. Zondag heb ik hem al. Ja, 2-0 moeten we zien normaal. Zondag heb ik hem al. Ik heb zoveel pech als ik dit te doen heb gehad. Ja.
Ja, mijn liefste shuttlesvrienden. En ja, de winnaar in de D-klasse is niemand minder dan de keizer van Sint-Jan Grubbenvorst, Joep Krijnen. Dan gaan we naar de B-klasse. De derde prijs in de B-klasse was voor Erik Steeks van Sint-Hubertus Beringen. De tweede prijs voor Sint-Martinus Tegelen. En de eerste prijs voor Sint-Jan Grubbenvorst. Fantasie, derde prijs. Zijn de Johannes Spanningen en Bondsfeest Sint-Martinus Tegelen. Tweede prijs Sint-Martinus Reuver. En de eerste prijs Sint-Jan Grubbenvorst. Fantasie, beste houding. Derde prijs de derde prijs, beste commandant, Sint-Lucia. Tweede prijs, Sint-Jan Grubbenvorst. Eerste prijs, Sint-Martinus.